We blijven nog even in dezelfde gemeente, want echt Zusteren het met EVV Nederlijnen de derde divisionis in huis. Ook Sportclub Zusteren dat het Nederland selectie spelen in de eerste klasse D. En ook zij kwamen op zaterdagavond al in actie tegen Schaarsberg. Cameraman Cor Bruisten sprak voor afloop van de wedstrijd met beide trainers. Het wordt een pittige wedstrijd. We hebben afgelopen week helaas onze spits Danny Latte geblesseerd zien uitvallen op de training. Ja, wat wel een domper is voor ons. Maar goed, aan de andere kant biedt het ook weer mogelijkheden en kansen voor andere spelers. De langdurig geblesseerde Nick Meeuwis en Thomas de Vriend, komen ze eraan? Ja, nu Nick staat zelfs al in de basis vandaag, dus Nick is zeker terug. Hij kan wellicht niet de hele wedstrijd volmaken, maar zeker voldoende om in ieder geval een uur te acteren. Thomas is ook fit. Alleen hebben wij op dit moment even andere keuzes gemaakt op het middenveld. Want daar is het dik bezet, dus daar hebben we een luxe probleem gehad. En daar hebben we keuze gemaakt om Thomas vanaf de bank te laten starten vandaag. Schaarsberg in het wit, Zusteren in het groen. En we gaan kijken naar beelden uit de eerste helft. Met een aanval voor de gasten. Het shot is van Ronald Geuskens en dat is al meteen een prooi voor keeper Jeremy Kaassens van Sportclub Zusteren. Even later dan Zusteren in de aanval. Ook over de zijkant. Kumboet bij aanvoerder Kevin Hofmans. Hofmans met de voorzet richting de tweede paal. De kopbal is net gaat te zagen en gaat voorlangs. Even later dan opnieuw de goede combinatie. En weer Hofmans weggestuurd over de rechterkant. Hij dreigend de 16 binnen en schiet de bal dan voorlangs. Nu een goede kans voor de aanvoerder van Zusteren. Dit is Chris Potter, heeft de bal teruggelag. Dan moet de lange bal weer komen. Wordt doorgekupt en metgenomen over de zijkant door Nick Meeuwissen. De teruggekomen is van een blessure. Meeuwissen met de voorzet en dan wordt de bal in tweede instantie overgeschoten. Opnieuw de diepe bal. Zorgt voor gevaar. Zeker als de spelers zo vrijgelaten werden. En als hij Meeuwissen helemaal vrijgelaten en zijn shot wordt gered. Maar bij de tweede paal daar is het allemaal raak. Daar staat Kevin Hofmans en hij krijgt de bal op een presenteerblaadje. En de 1-0 voor Zusteren is een feit. Even later dan de corner voor Schaarsberg. En dan komt de kopbal en hij is er ook in. En dan is het alweer heel snel gelijk. Dankzij de treffer van Erik Erps. Hij zit de kop er goed tegen uit de corner. En dan zijn we nauwelijks 2 minuten verder. En dan ligt de gelijkmaker er alweer in. En de corner voor Zusteren. Voorgetrapt door Tom Timmermans. Die gaat erin en als voorbij te gaan komt toch nog een shot. En dan van de lijn gehaald. Diepe bal en opnieuw heel veel ruimte voor Stan Rulleraad. Rulleraad nu neven. Dat was toch wel een grote mogelijkheid voor Zusteren. En weer geen doelpunt. Dan komt Schaarsberg er even uit via Cliff Putges. Putges heeft veel ruimte. En kan op zoek gaan naar een shotmachine. Putges met een mooie krul. En dat gaat nog maar net neven de pool. Zusteren met de schrik vrij. Dit is een vrije actie van Nick Meeuwissen. Daar komt Meeuwissen nog de man uitkappen. Ja, nu helemaal vrij. En dan de redding van Kain Boers. Dat was een goede kans voor Nick Meeuwissen. En we zitten nog altijd in de eerste helft. Waarin Zusteren eigenlijk al meerdere keren de voorsprong heeft moeten pakken. Vlak voor rust dan dit moment. Schaarsberg in de aanval. Ronald Geuskens gaat de keeper voorbij en is het een overtreding? Nee, zet scheidsrechter Mike Telen. Staat er met de naast bovenop. En even denken ze bij Schaarsberg aan een penalty. Maar de keeper doet niks verkeerd. Kan Zusteren voor de rust nog scoren. De diepe bal en dan komt de kopbal aan. En dan een prachtige redding. Dat was de kans opnieuw voor Meeuwissen naar de voorzet van Wessel Ronkers. Op slag van rust dan toch nog de kans voor Schaarsberg. Ronald Geuskens en de keeper Kumboet. En Kaassens Heiden, maar in tweede instantie kinderverdedigd weer voordat Putges de bal binnen kan schieten. En zo gebeurt er toch ontzettend veel op deze zaterdagavond in Zusteren. Beelden dan uit de tweede helft met een diepe bal. En dan wordt aan het shirtje getrokken door Timo Rechtop. En dat kreeg geel van scheidsrechter Mike Telen. Zorgt dat er nog meer mensen waren met teruggelopen, anders was het misschien wel rood geweest. Wel een vrije trap voor Zusteren op een gevaarlijke plek. Dan meldt zich voor Tom Timmermans. Timmermans bij de tweede paal en dan binnen. Maar afgefloten. Doelpunt afgekeurd vanwege boetespel. En dan gaat ook deze treffer niet door. Zusteren was er het dunste bij in deze wedstrijd, maar uiteindelijk eindigt deze toch in een 1-1 gelijkspel. Een wedstrijd met heel veel kansen en uiteindelijk dus met maar weinig golen.